Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik ken hem al een hele tijd, dus muzikant. Hij had een geweldige muziek-cv opgebouwd. Niet alleen in Friesland, maar ook in Boeteland en de rest van Nederland. Ik ken hem als componist, als muzikant, maar ook een man die zich heel druk dwaande houden had. En nog wel, denk ik mij, de betochte taal Esperanto. Ik had toen Nana Kalma, een begrip in de Friese muziek. En daarom vind ik het hartstikke mooi, Nana, dat je er bent. Welkom. Dank u wel. Hoe is het? Nou, het is goed met mij. Ja? Ja, hartstikke goed. Kwieke zondag erin tussen? Ja, een kwikke zondag. Maar een zere knibbels en nou en dan, maar voor de rest hartstikke goed. Ja, begint het wat te krijgen nu net. Ja, de gewrichten beginnen wat te krijgen. En zo. Ja. Maar goed. Ik associeer die altijd met muziek en nog eens een keer muziek. Is die een hele leven nog vol met muziek eigenlijk elke dag of net? Ja, elke dag ben ik mij aan de gang. Van nou het moment van wekker worden en het moment van sliepen gaan, ga ik muziek in de holle. Ik zit heel vol met muziek. Ben dat melodietjes, ben dat stukjes tekst dan? Of al die fragmentjes of zo? Vooral meldijtjes. En dat zijn soms de meldijtjes van versjes die er al binnen. Van oren of van mezelf. Maar ik heel vaak, de helft van de tijd, ben dat nije klanken. En een Iris 40 Verlien, toen begon dat al jaar. En dan denk ik, oh wat een mooie meldij. En dan pakte ik hem en dan nam ik hem op een cassette recorder om hem net te vierten. Of ik schreeuw het in Noord even op. Dat doe ik net meer, want ik ga dus gewoon vertrouwen dat als ik zo'n meldij morgen neder ga, over een uurtje, dan is het er wel weer. Maar het onthoort is nog goed. Ja, zeker. En die meldijen, dat heb ik wel eens het zin oren zijn van, als mensen zeggen van, goh, wij zongen dat lied van die. Ik zei, altijd dwan, want ik weet net eens of het wel van mij is. Want ik ga echt wel eens een tekst van een oor, en dan ben ik er mee ondergang. En dan zeg ik wel, ik ga even naar boeten, even de meldij opheljen. En dan ren ik zo, soms na 4 minuten ben ik alweer binnen, want dan ga ik de meldij. En dan denk ik, ga ik die nou maken, of ga ik die leent, of pikt, of wat dan ook maar. En dan check ik wel van, en als ik net wist ben, dan vreeg ik wel een Ankie van, dacht dit, die om wat denken, had ik hem net per ongeluk pikt van de Beatles of zo. Maar dat gaat altijd redelijk goed. Beetje weer apps voor, hè? Dan kun je het inneuren en dan is je nog wat is. Hè? Maar misschien komt het dan nergens meer rond taak, hè? Nee, maar ik bedoel, dus ik ga soms het idee van, ja, die meldij die wie daar gewoon. En mijn kwaliteit is dat ik daarbij kan om die meldij te pakken. Steeds mijn oren ben altijd in een soort van doelstand. Van ik wil er iets mee dwaan. In een soort... Nee. Maar zo klinkt het een beetje. Dat is eigenlijk altijd onrustig om maar iets te creëren. Ja, nee, maar dat is wel zo. Maar ik ga dus net de neiging om dat altijd te dwaan. Dus als er een meldij is, het is misschien heel onbeleefd, maar zelfs op dit moment, willen wij praten, heb ik meldijen in de holle. Ja. Maar ik hoef daar niks mee te dwaan. Maar het maakt me wel heel gelukkig. Ja, nee, maar het kan ook heel vermoeiend wezen misschien. Dat is een soort... Nee, het altijd drok in die holle is, alleen maar muziek. Nee, het is net drok. Ik ervaar het net als drok. Ik ervaar het als een groot geschenk. Dat hele muzikale bewustheid, mag ik het zo nemen? Ja.
Had je dat in het hele leven nog horen? Of is dat op een gegeven moment ontstaan of zo? Ja, het is wel ontstaan. Ik weer me er net van bewust. Ik ga een heel soort song als band. En mijn mem die leerde me alle jaar bennenvestjes aan. Dat ik 2, 3, 4, 4 weer. In haar laatste jaren, ze is 100 worden, in haar laatste jaren leerde ik haar die vestjes waarom, die ze mij doet leert hier. En ik had er wel eens een list van maken. En nog heel tijd kom ik wel eens vestjes in en die zet ik weer op die list van bijna 100 bennenvestjes. En die leerde ik haar waarom in de laatste jaren, als ik dan bij haar weer. En dan zongen we dat te jaren weer. Dan, soms moesten ze wel 3 keer de naar en dan begonnen ze mij te zongen. Toen heb ik in de jaren 50 heb ik in feite niks dienen met muziek. En ik dus in huis zien we geen muziek, geen mechanische muziek. Alleen nog jongens bij de radio, het meldijtje, wat spelen we het vlak voor Paulus de Boskabouter of dat soort dingen. Ja, maar er waren geen platen draait Nee, of zo? nee, dat hier werkt net. En, Een beetje stille jeugd dus, in dat opzicht? nee, want ik pikte dus dingen op stritten, van een bepaald moment. Bonacera bijvoorbeeld heb ik nooit jet. Maar ik zong hem fonetisch, nee, van wat ik oren ben, jette, dat die fonetisch zongen. En daar maakte ik mijn eigen fonetische versie weg van. En dat wie mij een heel soort lieden, die pikte ik dus op stritten. En die zong ik op mijn manier. En pas volle letter heb ik dus die muziek jet. Dus in de jaren 50 pikte ik dat op stritten. En dat zong ik wel. En vanuit de Berkenstritten, als we dan naar Cambuur gingen, dat heette geen Cambuur, ja, het viel vol, maar de club heette Leeuwarden. En dan gingen we naar die, dan ging ik met mijn stiefheid daarheen. En dan in die hele week, daar weer dan muziek. Want voor de wedstrijd draaiden ze muziek in het stadion. En daar heb ik dus Elvis voor het eerst jet. Daar heb ik dus de Everly Brothers voor het eerst jet. En nog een heel soort oren Meldijenek. En dat vond ik vaak nog mooier dan de wedstrijd. Dus daar wierde dus de muziek. En naar ouderen, als het publiek werd voortdoen, wie het werd. En dat vond ik zo fantastisch. En dat zijn dus in feite de eerste mechanische klanken van dat soort muziek. En als ik dan me net zo lekker vielde, of zei dat ik me net zo lekker vielde, om net naar squallen hoor. Want in de vrije geluiden van de VPRO, daar wie ik dus achterkwam, op de radio arbeidsvitamine. En daar stien al die titels. En de laatste 2, 3 nummers, dat weer altijd, nou ja, dat heette nog geen popmuziek, maar wel dat soort nummers. En soms dan bleek ik ziek thuis en zei ik, ja, ik viel me net lekker om die laatste nummers van de arbeidsvitamine te jaren. Toch fantastisch. Kost er wel eens bij Cambuur? Nee, nou net meer. Nee, dan komt het horen als een voetbalsupporter, maar je weet nooit hoe lang dat nog trok in bloed natuurlijk. Maar hij zelf voetballen? Ja, ik ga bij Frisia voetballen. Ja. Frisiaan? Ja. Ja. Ja, bij de jeugd? Ja, dus ik ben begonnen, ik ga net in de Welpen zitten, maar in de B's heette dat doe. En dan ben ik in de A's gegaan. Ik voetbalde ik in A1, dus ik koort echt wel aardig. Maar toen begonnen we met de band. En zijn in 64, 66, zo'n 60. En daar kwamen we sneuten jongens, sa let thuis. En dan weer het vertrek, klalderij stierde dan. 10 uur op de snijn. Nou, en daar had ik een paar keer mist. En waar ik scorst. En toen op een bepaald moment snapte ik wel van dit combineert net meer. Nee. Dus toen ben ik van voetbal een oude. Mem leerde veskes. Ja. Wit muzikale zin was de of een sportief of van beide een beetje? Ja, beide wel. Zo, mijn heitemem die weer een skiën doet ik treien weer. En mijn heit die wie helemaal in de muziek vol. Hij speelde in zijn jeugd had er wel orgel spelen en piano en zo. Later is er wel helemaal in de culturele hoek terug te komen, maar net meer als muzikant. Maar mijn mem die speelde piano en dat heb ik net vaak jet, omdat ze het gewoon te druk met van alles en nog wat. Maar met de Sinterklaasperiode en de Christperiode spelen zij dus en dan zongen we dus bij de piano.
En mijn zuster, mijn oudste zuster, die spelen dwarsfluit en ik piano. En ik, om het eind van de jaren 50 kwam ik dus op blokfluitles. En, Ja, ik ben de blokfluit begonnen. ja, maar dat weer dus helemaal niks van mij. Dus na een eer. Nee, maar het was een standaard begin van... Ja. Ik snap dat heel goed. Dat is tegen mij begint. Nou ja, het is een liedje instrument. Ja. Nou ja, ik wou net zeggen het makkelijk te bespelen is, maar de basis is redelijk... En betaalbaar. En betaalbaar. Als het een leerling hast, zoals mij, die daar niks van vindt, dan is het net zo duur. Had het best. Wat kwam er naar die blokfluit bij daar? Nou, doe eerst helemaal niks. En doe verhuizen wij naar de PC Hoofdstraat. Het weekend hier is Olve, Tolve, dus begin jaren 60, zeg maar. En toen kwam ik dus bij vriendjes thuis en daar draaiden ze wel platen. Daar draaiden ze wel platen van de Everly Brothers, maar ook eigenlijk van de Blue Diamonds. En dat vond ik hartstikke mooi. Dus toen begon ik wat erin te komen, heel weinig. En toen in 1962, toen kregen wij een pick-up thuis. En mijn eerste plaat, dat weer live at Carnegie Hall van Harry Belafonte. En dat vond ik ongelooflijk mooi. En mijn eerste singeltje, dat weer Diana van Paul Enka. En want een single die weer duur genoeg, die kostte 43 of zo. Waar hier kort? Dood of op mem? Nee, die kreeg ik. Cadeautje. Maar doe letter, als ik dan weer een singeltje had, dan moest ik versparen of op een jedje. En dus de singeltjes die er kwamen, weer I'm Gonna Knock on Your Door, Eddie Hodges en Hello Mary Lou, Ricky Nelson. En dat zit nog heel heeg, die Hello Mary Lou. Maar ik wel van Elvis en Peer en van Cliff en Everly Brothers. Maar alles is verloren in 1964. Dus februari 1964. Ik weer bij een vriendje thuis. En dat draaide dus op de sneuntermiddag een programma Tijd voor Teenagers van Herman Stok. En daar draaiden ze altijd een top 10 in. En net de hele top 10, maar die Bob Onstier en de Nijen die erin kwamen. En de stijgers. Een soort van tipparade, zeg maar. Ja, en de stijgers. En ik ben bij hem thuis en dat programma steert aan. En dan komt wat Bob onsteert. En dat had mijn leven verloren in 2,5 minuut. Fjouwer jongens. Uit Liverpool. I wanna hold your hand. En ik wist net wat ik jedde. Dus ik vreeg aan hem. Ik zei, wat is dit? Hij zei, dat zijn de Beatles. Dat wist hij al. Dus ik ben diezelfde middag naar Poort en Vaartjes. Die zitten daar het Sint-Omerkoor op de voorstreek. En bij Vaartjes zie ik dus het hoesje van I Wanna Hold Your Hand, van de Beatles. En ik zie de Beatles en ik wist net wat ik zie. Dus zulke mensen hier ik nog nooit zien. Nee, van een andere planeet haast. Hè? Ja. Tenminste, in de beleving haast. Ja, ongelooflijk. Ik heb wel eens vaker mensen uit die generatie die dan... Ja. Alles is al een kedien. Ja. Dat bedoel ik, dat is kritiek, maar gewoon, dat is gewoon zo. Dus alles wat de nieuwe generatie nog mij krijgen... dat ligt het op de Beatles, dat ligt het op de Stones. Of dit is al een keer. Ja. Maar voor je wie het nee? Nou, dat heb ik bij mijn lesjoen ervaren. He, dus als leerling van mij noemen ze gewoon van de Beatles of Creedence Clearwater of wat dan ook maar. Dat weer er dus alle jaar al. Dus dan zeiden ze van, dit vind ik echt een mooi nummer. Wilst wij, het is nou heel wij april. En dan kwam er een bericht in de kranten soms van op 20 mei verschijnt de nieuwe single van de Beatles. Nou, dan weer elk en dan... Ja, maar hoe ze eruit zeggen, hoe ze zich bewegen. Presley, wie denk ik... al baanbrekend, met zijn heup en sfeer. Daar had hij wat van mij kregen. Van Elvis? Nou ja, dat Presley toch de eerste bewegingen... Ja, wat die, nee, dat had ik nooit zoen. De eerste... Dus van hij won de Beatles het eerst maar wat langer hier. En ja. Een beetje maar brutaal Elvis, gedrag. Ik vond Elvis geweldig, maar ik koer Elvis dus alleen nog maar van foto's. Ja. Want bewegende beelden, ja, dat weer gewoon heel net. En wij hadden geen televisie. We kregen pas televisie in 1964 of zo. En de pick-up die kregen we pas letter. Dus ik ben echt nooit een televisieman worden. Want wij winnen altijd voort. Ik hou wel wat zien. Maar net die programma's werd zo praten van Top Op of hoe heet dat? Top of the Flop. Top of the Flop. Ja. Nou,
Dat heb ik haast nooit gezien. Dus nou, via de YouTube, zorg ik meer van de Beatles dan doe. Maar toch wie het... Ja, hoe zeg ik het zeggen? Het had in Holle wel een brutsen als het ware, of niet? Ja, alles. Het had alles verloren. Muzikaal, maar ook qua uitstraling misschien. Ja, jeugdcultuur. Ja, dat echt wel een beetje. Maar dus met de vrienden werk letter de band example, mijn farmen. Dat was die eerste band, hè? Ja, dat was de eerste band, ja. Die ben mij begonnen in 1964. En dat weer, maar de directe aanleiding wie de Beatles? Nee, de Beatles, maar via de Beatles doekten we natuurlijk in de Kings en de Stones en Dave Clark 5 en oren. Dus via Hans Kerkhoven kwamen de Shadows erin en via drummer George, kwamen de Maskers erin. En zo bracht elk zijn ideeën in die band. En dat begonnen we te coveren, want in het begin maken we nog geen eigen noemers natuurlijk. Dus dat coverden we. En dat begonnen we mee te spelen. En we speelden een soort. Ja, een heel soort. Dus we pasten het in feite onmiddellijk ta. Dus vanaf 64 doet dat baden. 64 begon de band. En 31 oktober weer de eerste optreden van die band in 64 in de Klanderij. Hoe wie dat? Dat weer heel bijzonder. Want, wie is zenuwachtig? Nou, dat denk ik wel. Maar wij hier nog net in. Ja, dat kun je het nou net meer voorstellen. Wij hier misschien één versterker, wilden we de 93 in. En de rest, dat wie uit die ouderwetse radio's die we broekten als versterker. En poem, 12 van die radio's. Maar een rookpluimpje, die ontploften. Nee. Dus dat eerste concert, dat eerste optreden, laat ik het zo zeggen, dat heel wij stopten dat. Ja, letterlijk bij een rekenmachine, maar op de verkeerde wijze. Ja. Maar wist nog dat zenuwachtig wie is? Ja, weet ik net meer, maar ik 20 keer oefenen misschien en dan nog een keer? Of nou, net? nee, we repeteren elke week. Ja. En dat weer. Nee, maar het eerste optreden van in. Ja, ik denk het wel. Wie is redelijk relaxed daaronder? Nou, ik denk het net. Maar omdat er zo'n soort te regelen weer, kwamen we echt net onder die zenuwen taat, denk ik. Wat wie die rol in de band? Ik doe alleen nog maar de zanger. De zanger. Ja, doe de zanger. En ik zie het wel op gitaarles bij Roel Slostra. Maar die gitaar, die orengitaar, die werd spelen door Jan van der Heijden. En een periode later, doen we de namen echt verhoren in Pew's Place. Begon ik vibrafoon te spelen in de band. En Jan van der Heijden nam meer en meer het zongen en bracht de dwarsfluiting. Ja, want het is wel aardig trouwens, want dat was een beetje. Op internet zie ik eens naar de kamer, dan krijg je een enorme lijst met alle instrumenten die wel beheersen. Wat is die favoriete instrument om te bespelen naar? Op dit moment is dat de concertina. Oké, dat waarom? is zo'n zijskantig, denk je. Nou, het begint alleen wat te krijgen. Dus de viool. Ik had 2 keer een tenniselleboog gewoon op de rechterhoorn. Dus de viool, die had ik aan de kant. En de concertina, daar ben ik mee begonnen, omdat die een beetje in hetzelfde karakter zit als de viool. Ik weer oors. Maar, dat is er makkelijker bij zongen. Bij de viool kon ik nooit zongen. En de concertina wel, daar kan ik akkoorden mee doen, kan ik meldijtjes mee doen. Dus dat vind ik het fijnste en het viel heel nog goed. Wilst bij de gitaar, dus nou komt er al iets op die pols. Dus dat ken ik nog wel. Maar voor mijn plezier, zeg maar, beginnen met gitaar spelen, dat doe ik dus net. Ik gebruik de gitaar alleen nog maar functioneel als Ankie en ik, of in een oren samenstelling, als we optreden matten, of een noemer opnemen matten, of dat. Maar verder, ik vind de concertina op dit moment het mooist. Waarom even naar 64, het openbaringsmoment dat de Beatles in die wereld te lonen kwamen. Want zij is in die belevingswereld natuurlijk. Vervolgens ben de muzikaal misschien mee onder haalgang. Op welke wijze eigenlijk meer de benadering of echt wel akkoorden? Dan denk je, zij spelen het zo. Of bij de meerstemmigheid van de Beatles. Nou, wij sloegen het meest op oren. Ik denk op alles. Dus dat heb ik net ontleden. Maar ik denk alles. De uitstraling van de Fjouwer jongens zelfs. Maar hun prachtige melodijen en hun
hoe het klonk. Dus ik speel je nou wel een soort liederen van de Beatles op de piano. Of die begeleid ik op de piano. Maar dan benadruk ze als versjes. Want op dat moment wist ik dat nog net. Maar, want ik kwam uiteindelijk in de klassieke gitaarhoek terug. Dat weer mijn studie. Omdat ik heel bewust naar de muziekschool daar word. En de enige manier om daar te komen weer klassiek gitaar. Dus dat had ik die in. Maar later kwam ik er dus achter via allerlei arrangementen in de band. En later ik mij e-rolled. Doe hier de regie voor het grootste pad van de arrangementen en de versjes. En dat deelde ik aanvankelijk eerst met Ines. Ja, Ines Timmer, hè? Ja, en later mij de oren. Maar meer en meer kwam ik er dus achter van... mijn ding in de muziek is het versje. Dus net zozeer het arrangement. Tuurlijk, ik vind een intro mooi en ik vind een solootje mooi en dat soort dingen. Maar voor mij, als ik nou een versje van de Beatles neem, dan heb ik niks te krijgen met hoe dat klonk bij hun. Maar ik neem alleen nog maar het versje. En dat begeleid ik dan op mijn eigen manier. Dat is het leuke. Dus op een bepaald moment kwam ik daar dus achter. Mijn ding in de muziek is in eerste instantie het versje. Dus als mijn lichaam zo begint te krijgen dat ik niks meer beet houden kan, dan ging ik via de mondharmonica en dan via zo'n beugel van Bob Dylan en als dat ik niet meer wil, dan bloot het versgehoor en de zong ik alleen nog. Dat is ook zeker altijd nog neurie uiteindelijk. Ja. Gelukkig best hartstikke fit. Kwik nog, fanatiek en nogmaals blied als de best doet om het verhaal te doen uit het verliezen en natuurlijk straks ook nog hoe het heden. We draaien muziek. Wij zetten nu daar bij de naam valt al een paar keer. Puke's Place. Ja. Tweede band, dus eigenlijk de opvolger van, of weer de voortzetting van die example? Het weer dezelfde band, alleen nog zie je het een extra lid bij. Dus we weer gewoon de mais 4 werd van example, dus we verloren de namen in Puke's Place. Waarom eigenlijk? Wobbe die hier de example al een keer verloren in PS-example. Wobbe van Zijen? Ja, en dat vonden we echt wel mooi. Maar op een bepaald moment kwam er het idee van we moeten een wat vreemdere naam hebben. En dat is Puke's Place worden. Dat weer een stretchje in Londen, een seatstretchje van Carnaby Street. En Peer Vreun van u, die had dat bord om ze winnen daar op een poegbrommers. Ja, bij Brommer weer, hè? Ja. En dus ze hingen dat bord van de Morahelle en dat hingen ze dus in de plunjebaal mijn op. En knap brutaal trouwens, en dat in Londen, hè? Ja. Daarom neem ik hun namen net maar net. Nee. Maar dat hong dus bij hun in het hun huisken werd ze bij mijn koorkamer en het huisken der jonken, daar repeteren wij. En dus we zeggen dat bord en op een bepaald tijd van we verhoren de namen en we nemen dat als namen. We wisten net hoe ze het uitspreken moesten. Elt zei Puke's Place. Maar net één wist het. Dus die GH die er zit. Sommige mensen zijn een GH in het Engels. Wordt ik wel eens een F. Puff's Place of Poef's Place. Of. Pas doen George en ik een letter in Londen weer. En een agent vregen van waar is. En toen konden we het net zeggen natuurlijk. Dus we schreeuwen dat op. Waar is dat? Puke's Place. Puke's. En toen wist we in elk geval. Ja, ik doe Puke, maar ik weet niet waarom. Ik doe ik maar wat. Ja. Maar Puke's. Een echte Britse Puke's. Pew is de naam en de komma S, ja, correct. Ja. Oh, een grappig verhaal. Als is het verhaal even rondom E-rolls. Ik heb het nooit helemaal gedaan, maar daar hij me echt skiert en zegt dat mij schreeuwen. Overigens zegt dat mij natuurlijk hier tweede band, officieel. Maar ik wil toch even draaien. Ik weet het nog. Even kwart waarom dit nummer? Nou, ik weet het nog dat gaat we waarom in feite naar de jaren 50. Een van de hobby's weer draakje vliegen. En die draken die maken we zelfs altijd in deze farm. En dan winnen we daarmee aan de gang. En dan weer de loft weer bedekt met draken. En dat vond ik prachtig. Dat maakt een heel mooi gezicht, Westhaven. Ja, dat wie ik zei. Al die verschillende kleuren, denk ik.
Maar doe op een bepaald stuit weer dat net meer. En doe pas in de jaren zondag, vreeg ik om mijn mem. Ik zei van, waarom is dat draakje voor hem stoppen? Oh, zei ja, dat wist natuurlijk net. Maar op een bepaald stuit waard dat verbeen. Terug de vliegbasis. En dus dat vond ik zo'n fascinerend verhaal. Dat mijn eigen zelfs maken van papier binnenboord is gehoord bedreigend werden zo van die machines die ons beschermen moesten tegen de vijand van dat Ja, maar moment. het wordt nog geen zeer lekker straalvliegtuig. Ja, Wat wiet ja. de Starfighter eerst net of zo wat heen? Ja, Starfighters. En ja, in de jaren 50 misschien echt wel weer een oren, maar dat weet ik dus net. Maar ik werd dus fascineerd. Dus ik denk, daar wil ik een keer wat mee doen. Maar bij Erold, het moment kwam nooit. En doet wij begonnen met Esperanto. Want vanaf dat moment wie in mijn teenzen de draak een vredessymbool. En dus toen begonnen wij met Esperanto. En toen stelde ik aan Ankie en Marita Marian voor, zullen we het woord draak, kaito, nemen als naam. En toen heb ik Jaap Duis vregen, die ons hulp bij het Esperanto en die fantastische teksten schreef in. Was nou die tekstmeidje, dan hebben we dat lied, waarin ik alle benen in de hele wereld oproep, laten we de loft bedekken met draken om die machines voor te jagen. Dus Jaap had dat maken, die tekst. En toen gingen we de reunieconcerten in 2015, 2016 van Erold. Ik zei, en nou wil ik dat lied, dat moet thuiskomen. Dus in het Esperanto is dat een heel groot lied worden. En ik heb Pietjon Sikkema vregen omdat ik ga het Esperanto oerzet in mijn soort van Friesk. En Pietjon die had daar een prachtige tekst van maken. En dat is Ik weet het nog. En zo is dat lied uiteindelijk toch bij Erold terug te komen. Ik weet het nog, heel de loft, wie vol mij draken, die in alle kleuren naar huis lagen. Honderden bijen, die draafden dienen, hele dagen, nacht en willen hieren. Mijn haar draken. Ik weet het nog, dat ik als fijntje het net terug hier. Waarom samen op een dij, het spul net terug hier, papieren vogels. Ik weet het nog. Prachtig mooi nummer van Erold. En in ieder geval de leden van Erold zit Joert bij mij aan tafel. Nou, dan kan maar blij dat hij de tijd nemen wil. Mij is even een oerke te zitten, over de muziek te praten, over het libben natuurlijk. We beginnen even over de Beatles, we beginnen over Pew's Place. Zo spreek ik het dan maar even uit. Ja. Het hele Erold verhaal kennen we Joert net maar dat is een uitgebreid verhaal. Dat is een succesverhaal worden. Periode van denk ik 12 jaar ongeveer. Ja, we hebben de eerste plaat die kwam uit in 1974 en we zijn gestopt in laatste concert op het Jogfestival 80. Ja. Er had nog van alles dingen, hè? Die Example begon met mij, Pew's Ja. Place, Farmers Union, Echt ja. nog met Piet Kok onder oren, maar toch komt en het weer Sido, met in Erold te lonen. Wie dat achterna misschien een beetje een logische stap in die ontwikkeling dat Erold bestier en ontstier. Ja, Together met Ines Timmer, hè? Dat is heel belangrijk. Ja, zeker. Ja, My Farmers Union, dus ik doet wij stopten met Pew's Place, kwam ik in de kunde met Sido en Sido Martens. Sido Martens en Piet Kok. En ik woon wel in de folk verder. Want ik hier op Grutte... Wie dat in smaak worden? Ja, maar dat komt met de band, met Pew's Place. Daar hier ik vaak een pieptoon de hele nacht naar de optredens in de Eeren. Iets te volle rock'n'roll dus. Ja, nou, volume. Ja, nou ja, we hebben ook die mee. Ja. Maar toen hier ik dus op een groot popfestival in Engeland hier ik Cat Stevens
Sjoen. En nog een paar oren akoestische dingen. Ik denk, ja, die kant wel uit. En Piet en Sido, die waren daarmee aan de gang. Dus doet ik bij hun in de groepkamer tegen mij Lidwien. Toen begonnen we dus die folk-achtige dingen te maken. Ja, Wils, heel enorme liefhebber van de Beatles en bijvoorbeeld de Kings. Ga ik altijd heel lang volgen. Ja. Dus je zit eigenlijk in verschillende wereldjes qua smaak. Ja, prachtig. Maar dat zie ik altijd al. Ja? Ja. Dus ik kreeg vaccins van Harry Belafonte. Had ik altijd mooi vonden. En dat hier niks natuurlijk maar die popmuziek te krijgen. En ik vond het... In feite wie ik binnen uw band, example, wie ik de enigste die houden van Chuck Berry. En de rest, ja, die wie daar al on voorbij. Maar ik net. En Chuck Berry is nog heel tijd wichtig voor mij. Maar fijn, ik ging dus in die folk. En we hier een beetje pech met Farmers Union. Het weer een hele mooie periode. En ik leerde er een soort van Piet en Sido. Maar door toch wat problemen kon die band net lang bestaan. En toen wist ik van... als deze band stopt, het volgende project wat ik wil, is in mijn eigen taal. En omdat we hier een keer My Farmers Union optreden in Mil, op een soort festival in Brabant. En daar jed ik voor het eerst Rum, een Vlaamse groep. En die zongen in het Vlaams. En ik dacht, die zongen in het Vlaams. En toen wist ik wil echt in mijn eigen taal zongen. Want in de popmuziek hier ik er net zo volle les van. Maar in de folkmuziek hier ik ontzettend les van uw Nederlandse Engels. En dat vond ik dus net klinken. Ja, het klonk een beetje te Nederlands. Ja, te Nederlands. Ja, we weten al wat het bedoelt. Ja, en dus ik vond dat net mooi. Dus ik denk, oké, het volgende project wordt in een eigen taal. En doe wie ik al te jaren maar in is. En ik zei, nou, zullen we dat doen? Welke taal zullen we kiezen? Het Nederlands of het Friesk? Maar het Friesk, dat wie net heel dichtbij is. Ik wie wel... maar dan is het eigenlijk als Liefhadder. Een leeuwarder, zeg ik. Ja, goed zo. Ja. Oh, mooi. Ja, als de Wikipedia hier beslast, staat de Amersfoort als better plak, maar ja, Ljout is mijn stad. dat is ook zeggen, ja. Want hoe oud wist toen je in Ljout te loren kan? Treien. Ja. Dat is die van de Amersfoort periode net volle meer. Nee, maar dat wie ik bij mijn opa en oma een skoftje. En toen hebben mijn ouders eerst nog een periode in Den Haag wennen. En wat waard op thuis praat dan? Nederlands, ja. Hooghalen met Dijk, of net? Nee, want mijn heid die kwam van de pleerts hier in Jellem. En dus die praten wel Fries, maar mijn mem dus net. En toen ben zij skieren, doe ik een hier strijd weer. En toen is mijn mem op mij trouwd. En toen ben we in Ljouwert terug te komen. Ja, van mijn stiefheid naar Cambuur, Ljouwert. Ja, en mijn stiefheid die weer echt wel Friestalig. Maar die dus in Hoes praten we Nederlands en op Stritten praat ik Ljouwerters. Ja. Toen wie het Ljouwerters echt nog op Stritten, nou net meer natuurlijk, maar doe dus wel. Dus daar praat ik Ljouwerters. Ja, een echte volkstaal, hè? Ja, heerlijk. Maar dat Friesk, dat kan pas letter. En, van waar is dat leerd? Nou, als ik bij mijn heid weer in Amsterdam, dan lees hij wel gedichten voor. Van Douwe Tamminga. Het weer allerlei mensen die had hij heel goed kent. Dat weer een Exin Vreunwol. En van Sjoerd Lijker en Ove Posma. En ik vond dat heel mooi klinken. Dus dat weer wel onboord. En toen jaren mij Ines zeiden van, zullen we het in het Friesk doen? Ik zei ja. Dus we maken dat besluit, maar dan moesten we wel leren. Maar Roel Slostra en Sierbe Krol, die hingen we op de achtergrond en die holpen ons. En ik ben zelfs begonnen met Fries te praten in de Westerijn. Toen kwam ik bij de muziekschool van de Waardzang en dan moest ik daar les doen. En op een bepaald moment, op de eerste dag dat ik daar weer, komen er 4 jongens binnen mij sok lang hier. En een van de jongens, dat was Peter van der Ploeg, van de Kast. Letter van de Kast, ja. Maar dus die komen zo binnen. Zo, ik denk, oh my god. Dit ging net maar iets om nou in Nederlands te doen. Dus op dat moment ben ik begonnen. Daar ging er knop om dus. Echt letterlijk. Ja, ik denk van nou,
ken ik net dat gehaktballetje weer uit Leeuwarden. En dus, toen ben ik begonnen, daar had ik Peter letterlijk wel verteld. Ja. Dat was het moment dat ik begon mijn Fries te praten. Nou, en zo is dat gong. En Roel en Sierba hebben dus geweldig geholpen. Ik mij het begin van Ierold en alles. En nou ja, zo is dat Fries geworden. Maar de reden weer dus, ik woon in een eigen taal jongen. En dat hier dus Nederlands werken kind of Fries. En het is Fries geworden. Later kwam het Nederlands erbij. En dat vond ik echt fantastisch mooi. Omdat er weer een soort sfeer van eind jaren 60 en ik begin jaren 70 nog wel in de scene waar ik dus in zit. En Nederlands jongen, dat ken net. En waarom net? Boudewijn dan? Ja, Boudewijn. Maar alleen nog Boudewijn. Ja, Boudewijn de Groot. Ja. Dus dat weer zo'n absurd verhaal. Maar dat ik van mezelf, wat zijn van ja, Nederlands klinkt die CH, het, nacht. Oké? En doe Jedek in Schotland, Jedek, Silla Fisher en Artie Trezijs. En ze zongen daar een Schots getint Engels lied. Nacht, zongen ze. En ik vond het prachtig. Ja. Zulke lesjes mast soms. Hè? Ik denk, oké, dan ken ik echt gewoon in het Nederlands of in het Fries. Nacht, jongen. Nou, zo mast van die cadeautjes onderwijs zo nou en dan. Ha? Ja, prachtig. Ja, en het grappig is, want we gingen even een kwart fappeteer. En toen zei ze van, ja, maar ik had Louters toch wel een beetje omeren. Ik had wel waarom Ja, het zie het in me. Streettaal, dus, Ja. blijkbaar uit die jonge jaren. Ja. Toen kwam het Fries. Ja. En dat Louter had wel een beetje waarom helpen. Ja, precies, want ik reken mijn Ljouweters dus kwijt terug het Fries te leren. Dus als ik dan Ljouweters praat, dan zit het vol mij Frieske wudden. Ja, maar doe in die tijd, hier ook nog een soort omgang met mensen als Johan Jurkens en dat soort dingen. En Jos Hollander. En daar praat ik dus Ljouweters mee. Nou zit het weer een beetje op de achtergrond. Hè? Want ja, wij waren nou op een gediek. Ja. En ik praat haast nooit Ljouweters. Maar als ik dus hier in de buurt was, zo, dan zoek ik het op mij mijn best doen om goed Ljouweters te praten. Ja. Want ik vind het hartstikke mooi. Het wordt zangerig. Ja. En ik had wat zeurderig, maar ik wil wel muzikaal. Hè? Dat zit er wat tussenin. Hè? Ik vind het Wees wel je. Ja. Nee, ik vind het een prachtig taaltje. Ja. We zitten een beetje in die jongere periode. Best van 49, dus de jaren 60 was teenager. Ja. Wie dat al een hele bewuste periode voor die? Of zij is toch best wel... Ik ben wel een band van de jaren 20 eigenlijk. Qua wanneer gewoon de looken niet precies. Maar Nou ja. Is het een hippie of is het een beetje... Nee. Hè? Maar, want dat imago had altijd behoord gewoon vanwege Hierald natuurlijk. Jawel, maar hoe is het eruit zocht? Maar een hippie dat zit in een holle. Ja. En dus ik ben wel eens bij hippies West die zich hippies neemden in Ierland. En dan waren de 20 van die mensen in een soort wenminskip. Maar uiteindelijk kwam ik daar dus achter. Het draait maar om 2-3 mensen. Die hebben dat idee van het voedsel en al dat soort dingen. En de rest, die zit daar gewoon niks te doen. Die zorgen er wel zo uit. Maar dus het uiterlijke is wat bekend is als hippie. Ja. Maar net de gedachte van, we willen wat met de Ieren. Want dan praat ik met mensen van, ja, ik probeer hier in de Nederlandse hippie. En die zei van, ja, ik probeer hier in Ierland, dan probeer ik een uitkering te krijgen. Nou, dat bruts alles al. Letter zeg ik dat dus weer, met de punkers. Die punkers hier met hun sneeën in de spiekerbroek en de dingen in het eer en in de noord. De veiligheidsspel, hè? Maar die kwamen helemaal net uit de goot van Londen. Nee. Dus dat weer gewoon een... Dus dat zag er dan wel uit maar als punker. Ja, meer lifestyle, imago, als dat je toe inhoort en een visie op de echte wereld. Ja, want die hanen kwamen en gewoon elke dag een jaloer voor de spiegel om dat zo te krijgen. Ja, dat is net de punker die uit de goot komt. Nee, het rekkert die pas dat het echt om een inhoudelijk verhaal gaat. Dus. Ja, zeker. Ja. Maar ik vind het wel mooi hoe mensen eruit zagen. En dus ik zeg daar op die manier echt uit. Maar dat gedachte
gedachtegoed, dat hier ik nog net. Wel het vredesgedachtegoed, dat groeide in de jaren 60. Ook al omdat ik Is pacifist? als pacifist ben ik dus grootbracht. Wist het nog? Ja, maar er is wel wat oorzaken gewoon. Dus bij mijn tjenstweigering doe ik een bepaald verhaal en daar stier ik helemaal achter. En toch wat er dus nou al rond is en heel dichtbij, zitten er wel varianten in. Het is net meer zo zwart-wit dus. Nee, en dus in de zin van, dus als er nou bij wie spreken hier iemand binnenkomt en die had een hamer en die wil daar op de kop slaan en ik weet dat te voorkomen, dan doe ik dat. Ik heb dat ik vertaal naar de grote situatie, Oekraïne, Rusland, of net? Of is dat te simpel? Ja, dat mijn emotionele verhaal bij Rusland en Oekraïne, maar ook bij Israël en maar ook bij de Sudan en alles. Mijn grootste probleem zit bij de soldaten. Dus ik heb een lijn, ja dat is een heel verhaal, maar ik heb een lijn naar de Eerste Wereldoorlog. En ik weet dat ik daar bij was. En dus als ik doe dat begon, een periferie, dus in de Oekraïne en die Russische soldaten, en ze kroepen daar door dat blubber en alles en nog wat voor de onzinnige verhalen van idioten die daar de macht hebben of zo. En dan ben ik dus bij die jongens en ik denk, oh my god. En ja, daar ben ik heel wat bij belutsen. Maar natuurlijk ook bij vrouwen die verkracht worden en alles. Dus mijn tjenstweigering wie voor een groot pad doe. En dat is nog heel tijd weer. Ik zou weer tjenstweigeren, maar vooral om geen soldaat te worden. Want als je in die situatie bent en de kroepst een maand terug de modder, maar alle jaar bommen om die heen en dat soort dingen. En dan haast een weekend vrij en daar is een boerderij met 2 dochters. Dan worden die dochters verkracht. En daar dacht ik dan ook om mij. Het brengt het slechtste en al de slechtste in de meesten boven. Hè? Ja. En dat is een van de poorten waarop ik dus tjenstweigeren woord om net in die situatie te komen. Ja, dat is wel een ander verhaal. Nou ja, maar dat groeide dus in de jaren 60 op. En natuurlijk wat er doet badden. Ik doe met die oorlog in Israël. Maar ik met Tsjechoslowakije en de Vietnamoorlog en Biafra. De beelden van Biafra, eind jaren 60 en dat soort dingen. En mijn tjenstweigering, dat weer dus eind jaren 60 begon dat. Toen had ik mijn studie doen en na de studie ben ik daar mijn verder gegaan. En nou ja. Dus dat nam ik dus wel om boord. En verder een heel soort dingen. Ik weer helemaal nog net ondergang met voedsel. Hè, wat de echte hippies, die winnen ik op dat punt al heel bewust. Ook in Amerika. En nou ja, dat weer Safir bij me voort. Maar wel dat pacifisme en die vrede derm is zo'n leert als ik weet het nog heel tijd komt dat uit mijn het. Lieke is het Esperanto. Ja. Want ik zit even simpel, het is een betochte taal. Ja. Dat is mij in Pool. Ja. Ergens in 1800. Het is 1868 is het presenteerd terug Dr. Zamenhof. Ja, en die woorden, die wie altijd gedonder, maar verschillende taal. Ja. Nou, dan zullen ze de hassen zien, even op zijn woord zijn. Ja. Daar wie die wel kleer mee, dus had hij een nieuwe taal betocht eigenlijk. Ja. Zodat we, en dan komt een beetje het inhoudelijke verhaal, ik ben daar te leren van, ja, je dezelfde taal spreken, nou ja, dat voorkomt misschien geen oorlogen. Maar je kan wel een hele protespanningen voorkomen. Ja. En je viel je meer in met je taal natuurlijk. Zeker. Zo naar je Friesen bijvoorbeeld, Ja. bij de Friese taal, hoe dat bindt, et cetera, et cetera. Is dat het verhaal altijd best wat hij zou oorsprutsen had in Esperanto? Nou, zo, het Esperanto is pas in de jaren 80 bij me kwam. En via Ankie. Ankie had daar een heel prachtig verhaal bij. En dat zullen ze wel eens doen. Maar in elk geval, ze vregen mij op een bepaald stuit, hoe zullen ze het vinden als we muziekmeidjes gaan in het Esperanto? Ik zei, top, dat dachten wij. Beheerst niet hem, of zij, of dan net in? Nee. Je hebt dus, het. Nee, ja, we wisten ervan. Ja. En toen ben we begonnen om het te leren.
Maar binnen uw familie weer altijd een heel grote sympathie voor het Esperanto. Dus als band wist ik al dat het bestier, maar het kamer gewoon nog nooit van. Waar kan men mee doen dan? Ankie, Ja, in de jaren 80. Ja, precies, ja. Ja, maar ik wist er dus van. Coat en B, die hier begin jaren 70 op de Telejak, hoe heet dat? Hier die een cursus Esperanto op de televisie. En daar heb ik dus wel eens naar zien. En ik ga dat nooit helemaal volgen, maar er zitten ze op het eiland Mop, weet ik nog, van die cartoons in de krant en maar in zo'n palmboom en daar werden ze ongespeeld en daar zie je dat programma in elkaar. Helaas is dat alweer verleden gong, dus die opnames die binden net meer. Maar doet wij uw eerste Esperanto-cd, wat ik de eerste Esperanto-cd in de wereld weer. Ja, weer dikke primeur, hè? Ja, Ja, ik lees het. Ja, prachtig. In 1989 hebben we die presenteerd in Brighton in Engeland en we wilden hem echt presenteren hier in Friesland. En dat hebben we doen op een showfestival in Lawaai. En toen hebben we Coat en B benaderen, maar we het eerste exemplaar on Jim Jaan. En toen hadden ze daarop antwoorden en zei van hartstikke leuk. Maar wij kennen het, omdat dat weer op een sneun. En snijden zien zij altijd hun programma. En de hele sneun weer ze daarmee om dat op te nemen. Ja. Dus we hadden letterlijk wel aan hun tas gestuurd. En we hadden dus een orenpersoon zocht uit het Europarlement om dat eerste exemplaar. Ja, maar van Coat, dat weer perfect werd eigenlijk. Ja, dat weer hartstikke leuk werd. Cake op de week, weet je nog? Ja, fantastisch toch? We gaan in muziek draaien. Sentimo. Sentimo, ja. Dat gaat weer waarom naar het Ierpenloftspul De Oerval, hier in de gevangenis. En dat we in 2013, dat Ierpenloftstik, en de werden wij vervregen om de muziek te meidje en u te vieren. En dat daar Ankie en ik die in maar het Seert Nauta, die had dus daar echt bij geholpen. En toen vreeg ik aan Dick Jansen en Tineke Broers, mij ik het slotlied, net alleen naar de muziek meidje, maar echt de tekst. En toen zeiden ze van, dat is goed. Ik zei, want in Syrië weer eens krek begonnen om Bern te bombarderen. En in 2013, hun leider daar, die dat. En ik zei, ik groeide op in de jaren 50, hier in de Berkenstritten. En ik jerde altijd praten over de oorlog. En ik wist net wat het weer. Ik wist wel dat het eng weer. Maar ik voelde me wel veilig en vrij op stritten. En zei, dat wil ik een lied doen, meidje. En dat heb ik dus dien. En aan het slot van dat lied kwamen alle acteurs bij u staan. En dat weer het eind van het Ierpenloftspul De Oerval. En dat slot is dus, het is het recht voor elk band in de wereld om boeten te spelen en te zongen en te douchen en te springen in vrede en veiligheid. En dat hebben we doen letter in het Esperanto oerzet, omdat we vregen waren voor een vredesfestival van de UNESCO, om daarom mee te doen. En door de corona is dat net teruggegaan. Maar het lied heb ik toen wel oerzet naar het Esperanto. En bij een heel soort Esperanto-artiesten, die hebben we benaderd via het internet om het slot mee te zongen. En dat hebben we dien. En dat is dus dit nummer, Sentimo, wat betekent zonder vrees. Tiel grandigis la knab, parolado in fris soldatoi, cae milito audis la knab, racconto in pri armiloi grenadoi pri la occupa, ne comprenis la knab. Liberai estis ni, sed de la milit, la echoi, la ombroi, la sombroi memoroi ancora pesis ceni. Oni diroi audis mi, pri persecutado, esplor demandado, dimegigado, torturado, murdado, nerealai oni diroi por mi, tion audis mi. Emociigis li, Ne comprenis mi. terrorigis li.
la liberi cantoi. Sentimo, ja. Esperanto. Dat had alles te krijgen met mijn gast van Joert Nanne Kalma. We hadden het leven, over muziek, maar in dit geval over een taal. Elke taal is betocht, maar dat is vaak een ontwikkeling van soms wel honderden, misschien wel duizenden jaren. Dit is toch een Pool in de 19e eeuw ooit helemaal betocht eigenlijk. In hoeverre speelt deze taal nog een rol in je leven? Dus vertel eens alleen Ankie, die levenspartner, die kwam hier eigenlijk mee in de jaren 80. Nou, je bent er behoorlijk mee aan de haal gaan eigenlijk, om het zo maar zo te zeggen. Speelt het nog ergens een rol bij je? Ja, of niet? Ben je er nog mee dwaande? Ja, zeker. Vorig jaar hebben we dus deze cd uitgebracht. Dat weer de nieuwe Esperanto-cd, Sentimo. En, maar game nog overal heen? Ja, in de coronajaren is alles vervallen. Maar vorig jaar ben we voor het eerst weer op reis geweest. En dit jaar ook. Dus we gaan eerst naar Straatsburg en dan gaan we München, Budapest en tussendoor weer even naar Amsterdam en dan later gaan we weer naar Zwitserland en Amerika, ik wil Italië. Ja, Amerika zit er nou net in, maar in principe zou dat kunnen. Waar kom je hem dan te loon? In zalen of in meerskippen? Hoe maakt dat plaatsen? In het Esperanto, dat zijn heel vaak festivals of congressen of gewoon liedse concerten. En dat kan in Zeeland wezen. Maar ook in Straatsburg, dat is het Europese Esperanto-congres. Dat is een heel grote studenten universiteitscomplex waar we dan zitten. Dus dan jouw we songworkshops in het Esperanto en we jouw concert. En misschien wel meerdere concerten daar. Maar zo dachten we dat. Daar werden we echt voor vregen om die songworkshops echt te gaan. Amerika hebben we wel Esperanto-concerten dienen. En in Canada wel. Maar in Amerika, als we daar wien in de rin van die jaren, dan weer dat meest op festivals en voor het Nederlands en het Frieske. Ja, staat is misschien net het goede woord, maar hoe lippert die taal op dit tijd? Is dat een grote groep die zich daarmee dwaande hoort of juist net? Nou, dat is... Wordt het serieus naam? Of ja, het wordt zeker serieus naam, maar... Had het nog kans dat het ooit een vroedtaal wordt in vergelijking met Spaans en Engels? Nee, dat denk ik net. En, maar dan moest het op een oren manier zijn. Ze weten echt net precies hoeveel mensen dat er ondergang binnen met Esperanto. Dus de schattingen, ruwwij, zitten dat tussen de 4 miljoen en 20 miljoen mensen met ondergang binnen. Dus dat is een grote groep mensen. Maar de kist er in geen enkel land een winkel binnenstappen en de ballen bestellen. Maar dat is dus nergens zo. Maar omdat wij reizigen en daar komen dan, dus in Straatsburg, dat is dus een Europees Esperanto treffen, zeg maar. Komen uit alle landen van Europa komen ze daar, maar ook van boeten. Want dat is echt vrij van mensen uit Afrika om te komen en dat soort dingen. Als zij een visum krijgen kunnen, want dat is altijd een beetje een probleem als het in Europa is. En dan best bij die mensen te jaren en dat is fantastisch. En dan hast het profijt ervan. Want dan zit mij in te praten uit Angola en dan praat Esperanto. En het zijn altijd mensen die ergens in geïnteresseerd binnen, want anders leren ze dat net. Nee. En Angola, het is dus het is onmogelijk voor die mensen om dat Engels te gaan. Ze gaan Portugees koloniaal verliezen. Angola is zelfs een gebied met 20 talen en dat Engels. Dus dat zei zo'n man, dat had wel eens verteld. Alles wat wij vregen moeten aan organisaties, dat is altijd in het Engels. En dat hebben wij net. En dan is het zo, en dan worden we mij toch de taal behandelen als ben. Ja, doe maar, ja, je weet het wel. En dat is heel akelig. En dat snap ik. Maar zo kunnen we dus met mensen praten. Soms bij de lunch zit mijn 6 man rond een tafel. Mensen uit 6 verschillende landen. En de praat ergens over. Want ik ben altijd mensen die ergens in geïnteresseerd zijn. Maar horen we de wel toekomst voor het Esperanto, vind je? Ja, dat denk ik zeker. Kijk, in de digitale wereld van met internet en apps. Ja, zeker. Ik denk dat de kwestie van tijd is voor dat AI. Als je
Portugees praat en ik Russisch. Dus er misschien wel een mobiele telefoon tussen lijsten. Maar ik weet het net, dat is al je maar een beetje... Ik had geen idee, hè, met een beetje zwammen misschien. Maar even, maar dan nog had Esperanto wel een rol. Nou, dat ken ik net. Dat ken ik heel net over Shen. Maar vanuit de situatie nou, denk ik dat het een heel prachtige oplossing is voor een heel soort problemen. En het zou volk Rutter kennen, hè, als men net alleen nog maar in de kwarte termijn denken hing je bloot. Want ook in de Europese meerschap, in het Europarlement, al die talen die daar sprutsen werden, die moeten alle oorzet worden. Dus als je een taspraak houdt in het Hongaars, dan wordt dat met 23 oorentaal wordt dat oorzet. Ja, dat zijn al heel, maar alle kansen op verminking en dat soort dingen. Dus op zo'n plak, de begrutting, ik ben die cijfers vergeten om, maar we hadden dat ooit wel zien van hoe een groot percentage op de begrutting staat om het vertalen binnen de Europese Unie. En maar al dat soort dingen. Doet hier in de Prinsentuin, doet die vleertuigen in die Twintouws vleeren. Dus zitten wij op het Dinsdagmiddag zitten wij in de Prinsentuin en er was er een boek presenteren van Tini Mulder. Haar gedicht Bittersweet en wie oorzet in zo'n 80 talen en dat boek dat werd gepresenteerd. Ik hier het Esperanto dien en wij winnen ook uitnodigen om daar via te zongen, omdat we een aantal teksten van Tini Mulder ook op muziek zetten. En dus wij winnen daar. In de Koperentuin. Middags. Wij wisten niks van dat badden. Gelukkig. Maar daar wie ik Hugo Brandt Korstius. En die hoogleraar Nederlands onder Sorbonne in Parijs. En die hier een taspraak zo prachtig en zo geestig. En hij zei, in Nederland moeten we net zo bang wezen om uw taal te verliezen. En in Friesland moeten net zo bang wezen om de taal te verliezen. Zei, er is maar één volk die moet bang wezen om zijn taal te verliezen. Zei, dat zijn de Engelsen. Hij zei, want in Nederland en Scandinavië, dan gaat het nog redelijk. Maar zelfs in Duitsland hebben ze geen goed Engels. En wils dat in de Germanistische taalfamilie zit. Maar komst in orenfamilies, Frankrijk, het land wat 30 kilometer van Engeland, het is het land het dichtst bij Engeland. In Calais hebben ze geen Engels. Dat weten wij, omdat wij daar heel vaak spelen op grote festivals in Calais. Die organisatoren, mensen in hun 50er jaren, hebben geen Engels. Hij zei, en dus de Engelsen, ook in Nederland, dalen al naar een leeg niveau. Dat weten wij, want wij hebben een soort van hun in Engeland. En daar kunnen wij redelijk goed mee communiceren. Maar als zij te jaren beginnen te praten, hebben we geen clue wat het gaat. Geen idee, nee. Dus echt naar us dalen ze al. Praat je hem onderling wel eens Esperanto? Ankie en Do? Dat proberen we altijd in de auto. Als we aanst naar Straatsburg, dan zeggen we dat echt wel. Want er is geen Esperanto-club meer. Je hebt iets van al je clubs. En dan gaan ze dan elke woensdag heen of zo. En dan weer ze mij aan de gang. Dat hebben we dus nou net meer. Dus we praten heel lang geen Esperanto. Dus in de auto zitten we even in de Esperanto praten. Maar ja, dan na 3 minuten dan sjouwen we wat en dan is het gewoon weer in het Fries. Je praat de taal van de leefde, toch? Ja. Daar gaat het om. We draaien wat van je beiden het nummer oorspielt. Ja. Dat zulke waren vonen wie een wonder. Ongespeeld op iersem strand bij hege zee. Verriesden uit het skom gingen weer onder. Dat zulke waren vonen wie een wonder. Wie in het wetter goden of godinnen. Of drinkeldeden zonder ziel en zinnen. Dat zulke waren
Mooi nummer. Oerspeelt is de titel. Nan en Ankie, binnen de mensen die we jaren. Nan is hier de gast. Ankie komt nog. Die scout ik nog gewoon voor een lang verhaal. Een peteer over Halleben. En de muziek natuurlijk en alles wat je maar nieuwsgierig vindt. Ja, ik heb natuurlijk onder andere van Ierholt en Pukes Place en alle groepen. Maar die zitten hartstikke. Het is een enorme list. Ze staren zo. Maar ook probeer op paard met zijn beiden. Ja. Is dat het muzikale leven eigenlijk? Op dit moment wel, maar het kind is wijs dat we samen in een project zitten en dat we zeggen van, we hebben er 1 of 2 muzikanten waar we erbij uitnodigen. Zo voor het komende Lierlied Festival in Warkum, wat wij ook mee organiseren en we hebben ook een soort spielje natuurlijk. Maar dan hebben we dus nou een paar mensen van de party folkband Plunder hebben we vrij. U is net onbekend over het hartstikke leuke band. Ja. Dus Lennart en Femke. Jonge meisken. Ja, Lennart en Femke die vinden het echt hartstikke mooi. Dus dan doeken we in het maritieme repertoire van us, in het Fries en het Nederlands. En ook wat Plunder dus maken had. Piratenlieden of wat dan ook maar. Maar daar gaan wij dan in mee aan. En zo, dat is een project voor Lierlied. Ja, lees even uit wat voor festival dat precies is. Nou, Lierlied is een festival van maritieme muziek. Zo nemen we dat nou. Omdat het wordt shanty, dat is bij de uitspraak shanty, kaapt, terug een orenhoek. Dus dat broeken wij net meer. Dat dekt net meer de lading dus. Nee. Dus alles, het hele repertoire met te krijgen maar het maritieme. Liedjes van water, schepen en varen. Zo neem ik dat. En, hoe best daar zo te lonen kan? Bent u man van het water? Nee. Ik had hier nog net op boordjes jet en de zee op. Nou, dat weer bij in Jantje 29. Toen gingen we dus Tjoch Festival 2 hoorn. Ja, best een keer van de oprichters, hè? Ja. En dat Tjoch 2 dat weer op Stania staat. En Tjoch 3 wonen we weer naar een oorplak. En dus het Tjoch Festival weer altijd in september. En in oktober kwamen die berichten in de kranten over de strontrace en dat soort dingen. En dus zijn we van oké, laten we zien of we aansluiten kunnen bij de strontrace. Dus ik ga Rijd, de organisator, bellen. Ik kom dus uiteraard net, maar dus ik bel hem op. En ik zei van, hoe zou je het vinden als wij aan de vooravond van de strontrace komen zo'n bij het Tjoch-festival. En ik lei hem een beetje uit wat dat weer. Hij zei, fantastisch. Dus we gingen naar de Fjordtour daar in de mist en daar moeten we rijden. En we bepraten dat en hartstikke leuk, hij vond dat mooi. Maar toen winnen wij weer alweer thuis en toen bellen hij, misschien een dag later of zo. Hij zei, hoe zou het wezen als we proberen de muziek weer om te brengen naar de skippen. Ik zei, geweldig, gaan we proberen. En ik hier een paar vrienden in Engeland, hele goede jongens, Johnny Collins en Jim McGeehan. En die winnen daar maar aan de gang. En ik zei, ik vind het uit. En dus we hebben hun vragen of ze daarbij helpen wonen. Ik zei, het is een rijd, maar ik vind het wel heel wichtig dat alles wat er barregeert in de eigen taal komt. Nou, daar weer er het helemaal mee eens. En dat is op dit moment nog heel iets aan. Dat proberen we. Dus ik ging op zoek naar maritiem traditioneel spul. In de bibliotheek en overal. En ik vond misschien maar een sticker stol vertrekken. En binnen de tjochkring noeg ik mensen nu om mij te doen. Voor die joen, de 9e joen. En een sticker stol vertrekken mensen die melden zich aan. Ik Ankie, maar ik Ines die mij, Roel die mij en even te kluter. Dus, maar ik zei het in rijd, zei heel wij, ik zei van, ik weet net of het sterk genoeg wordt. Ik zei, maar dat toch die Engelsen erbij gaan. Nou, hij zei, noem je ze maar uit. Dus Johnny en Jim kwamen erbij. En toen hebben we dat eerste, hoe het hieten mast. Ik ga Hielke Speerstra vragen van, kun je nou een naam bedenken voor
iets shanty-achtig, een werkliedachtig Ja, iets. maar het mag geen shanty gieten. Nee, nee, maar doe niet een shanty nog gewoon shanty. Maar Hilke Speerstra kwam mij lierlied. Prachtig. Ja. Dus dat hebben we als titel naam en houden. Dus die eerste joen, dat weer in 1980. En het publiek wist net wat ze hadden. We vonden het echt wel vreemd, sommige mensen. Maar wij vonden het toch wel heel mooi. Dus zeiden we, oké, tak meer dagen we het weer. En zo ben we verder gegaan. En toen hebben we een concert van Johnny en Jim betocht in de Vermaning in Warkum. En dat is groeit ta een festival. En dat dachten we nog heel niet. Maar het thema is strikt maritiem. En en we proberen gewoon altijd gasten nu te nodigen die in hun eigen taal zongen. Dus als we Engels gaan willen, dan vregen we Engelsen of Amerikanen. Du hebt de Frieske Eier al een keer won en heeft bij best een ridder. Ja. Maar had je ook net een prijs gekregen voor dat maritieme? Ooit een keer of net, of zit ik nog helemaal mis? Nou, nee, dat lukt niet. Maar dat zit daarin verwerken in die orenprijzen en zo. Ja. Van dat ridder wat er al eer bij belutsen weer. Hoe vond je dat trouwens? Om dat toch wel wat pretentieuze prijzen? Of Ja, ik ben... Best net zo bot met die status. Nee, daar ben ik helemaal net mee ondergang. Nee. Dus ik vind het leuk, maar ik vind het echt mooi als de uitstraling daarvan op een grotere groep mensen gaat. En zo van de ridder, dus ik kwam, hoe heet die borgmeester van Tietjerkstra Deel, Ankie, wist dat nog? Nou, in elk geval, ik kwam letter weer eens in. En hij kwam in naar me nog. Hij zei, oh Nanne. En hij zei van, hé, waarom draag je het ding niet? Ik zei, hij zit in de doos, dat ding. Hij zei, want ik had de kleer net, want er zit een hele brief bij. Dus jij mag dat ding net opdwaan. Nee, en hij zit net van die, hè? De master als toen aan... ik gun je nog een lang leven, maar dan mag je hem hier leven. Die heeft ook als toen aan dat zijn we weer omsturen. Ja. Ik ben wel eens benieuwd hoe vallen dat door uiteindelijk. Maar, nou goed. Maar in elk geval, ik mag hem net dragen. Hij zei, nee, dat snap ik wel. Want ik had die kleding gewoon net. En maar de Frieske Anjer, dus als ik nou bij die uitdrukking... toevallig Hilke Speerstra, die kreeg hem nou in november. En dan krijgen ze allereerst zo'n mooi speeltje. En zei Arno Brok, die zei echt zo van, waarom draag je dat speeltje niet? Ik zei, toen ik hem kreeg ik zo'n grote lito. Ja, die is moeilijk op een regen of op het borst spreken. Ja, dat zou het wijzen. Het reden ook er een beetje eigenlijk op beginnen is ik vind hier een enorm begrip voor de Friese muziekwereld. Er is al heel lang mee en toch best wars van status in dat opzicht. Best een beskierde mees. Best wel eens bezig met die nijlittenskip in dat opzicht, muzikaal. Dus dit op saffele platen, LP's, met al die groepen, nog maar na een hankje, maar daarvoor natuurlijk een enorme oeuvre opbouwt. Ja, best wel eens met dwaande van wat... Nee, maar ik zou echt net weten hoe dat mat. Dus ik mijn tijd daarin stekken wat gedeeltelijk wol, en dus in het opromje. En dan denk ik van, mat dit beschikbaar blijven. Dus ik ga meer dan zo'n 100 lieden maken. Maar welke, dat weet ik dus net. Ik kan ze dus net instellen, want er zijn dus echt lieden die hak net meer. En die opnames hak net meer als ik iets inzong op een cassette. En, dus dat hindert echt niet. Maar ik weet dus wel van orenmensen, die ben daar samen ondergang. En die ben in hun laatste jaren alleen maar ondergang om dat van elkaar te krijgen. En dat uit te dragen in het muziekarchief. Nou, dan leidt het nou ja, zou je iets bedoel ik. Het zou soort wijze kennen, maar dat hoeft voor jou net. Nou, weet ik net. Als het makkelijk was zo, maar ik wil net mijn tijd daar alleer insteken. Want zo makkelijk is het net. Nee. Het is nou wel makkelijker met cd'tjes en LP's dan 60 jaar verlien, denk ik. Dat moet dat alweer opschreven wijzen. Dus als dat net zo is, want ik heb een heel soort dingen net in notenbeeld. Als wij een nijleerd instuderen, dan werken we alleen maar op gehoor. En mijn tekst, mijn akkoorden. Ja. En notenbeeld, ik noteer het net alweer, want daar hebben wij niks aan. Nee. Maar praktisch of net, of wol of net, productief kost, dan ben je gewoon net zo heel bot. Mij dat onrondende
idee dwaande. Zo van, ik Nee. mag wat achterlaten. Nee, Dit is het nee. pakketje naar een kalma. Ik breng het inderdaad naar een archief of wat dan ook. Oh nee, maar dat kan ik me wel voorstellen. Dat er op een bepaald moment iets is en zegt van... Oké, we brengen dat naar het archief. Mooie biografie Want- of zo. Ja, dat is ook nog in, hè? Dat wat er is, dat kan daar gewoon heen. Ja. Maar het is net een doel op zich voor mij. En ik weet eigenlijk nog wel van John Eskes en zo. Waar ik benaderen toch dat archief. En zei ze van, hoe komen we aan het spul van John Eskes? Ja, ik zei... ik denk net dat hij de laatste jaren dat hij dat goed samen had en al dat soort dingen. Frede Bouke van der Woudema, die had het dichtst op hem zitten in de laatste jaren. Maar John hier dat natuurlijk echt net op orde. Nee. En dat hindert echt niks. Maar ik ben gewoon dwaande. Maar het kan weg dat over een periode dat ik zeg, ik vind het toch wel leuk om wat meer bij me koor. Maar dan is het meer van mezelf. Want mijn eigen lieden, dat is echt een avontuur van mezelf. Dus ik doe echt wel eens in oude lieden en dan denk ik, goh, wat leuk. Ik heb echt geen jeugdzondes. Sommige mensen die zeggen van, nou nee, dat lied vier ik, want dat weer een jeugdzonde. Die heb ik helemaal net. Want ik snap dat ik het doe, sadie. En dat is het. En dan denk ik, oh ja, dan komt aanstaan in die opname dat foutje. Ja. Dat wist dus nog wel. Ja, maar dat jij bij die periode en 100%. En fouten jaren bij mensen, Ja. dat gevoel een Ja, beetje. ja. Want er leeft wel heel wat in no, had ik het idee van. Ja, dat probeer ik En inderdaad. ik nog wel mij een enorm toekomstbeeld of net? Of gewoon van, nou... Nee, ik heb eigenlijk nooit zo'n toekomstbeeld gewoon. Nee, is dat zo van plannen? Nee. Dus inderdaad, in dat opzicht zit ik dus in het no. Dus de agenda die zei, we beginnen als dat van en dat zal al heel wel. Maar ik plan dus net van, tak hem hier, dan word ik daar en daar wijzen. Wel, als er een concert komt van, dan zei het Ankie van, we zijn uit nu om tak hem hier in september daar te spelen. Wauw, fantastisch. Vind je dat nou mooi, steeds mooi reizen hier? Ja. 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 Vaak meestal met de auto wijzen en we beginnen daarheen en daarheen. Ja. En dus hier in Europa dan dachten we alles met de auto. En in Amerika natuurlijk ook, maar om naar Amerika te komen was het natuurlijk vliegen. Ja. Maar ook daar in Amerika reizen we met de auto, want op die vleervelden en al dat spul constant om instrumenten en van alles en nog wat, de reis erheen. Bijvoorbeeld in Amerika, daar heb ik dus een mandoline. Dus als wij naar Amerika binnen en die mandoline is verpakt, dus waar die is, die kunnen we vrij van plakken een postzegel op en sturen hem daarheen, want daar komen we dan. Dus ik had daar een mandoline, dus dan hoort er net een mandoline bij. Praktisch. Ja. Ja, dat is heel praktisch. Ja. Je wij nou mooi in Friesland, het had verpand om Friesland, in best Fries, maar toch de komende jaren gewoon lekker hier in de provincie en ze nodig dan een reisje. Nou ja, van mijn gevoel, ik viel me net Fries in die zin van, hier moet ik wijnen, ik zou op zo'n soort plakken wijnen kennen. Maar goed, het handigste is gewoon om hier te wijnen. En ik vind het plezierig en heel makkelijk. Maar ik zou eigenlijk wel in Spanje wijnen kennen of in Italië of wat dan ook. Maar als het maar veilig is. Ik vind en net alleen nog veilig van mezelf, maar ook veilig van oren. Dat ik net het gevoel heb van vrouwen of die LSB, blablabla, die lettermensen, die willen bedriegen of wat dan ook, maar dat vind ik niks. Dus elk mensje is gewoon een mensje en die maakt het zijn eigen avontuur. En soms is het lastig. En in sommige landen is het gewoon heel lastig om een vrouw te werden. Nou, in die energie viel ik me net helemaal thuis. We hadden nota al je mooie muziek uit deze provincie draait. Ja. En toch eindigen we boeten over de grens. Ja. Moet ik er toch een bij nemen om even het beeld te schetsen dat je hem, zowel die partner als du zelf een man van de vrouw bent. En qua muzikale invalshoek, dan stap ik wat voornamelijk Fries en Esperanto in dit geval. Maar we eindigen met Kate en Anna
McGarrigle, ja, Ja. dat bleef ik al. Waarom? Nou, zo, dus de heer is nu vrij van zie je wat uit om te draaien. Vreselijke vraag, hè? 4 dan- platen maar. Hè? Dat is Nee, maar ik bedoel, de kist dus van die momenten nemen in. Ik kan kiezen voor I Wanna Hold Your Hand. Past helemaal in het verhaal. Maar ik denk, als ik hier kom, dan ging net de Beatles of Bob Dylan of de Kings uitzieken. Maar gewoon iets wat normaal net zo gauw bij hem op de radio is. Nou, Kate en Anna McGarrigle, Ines en ik hebben ze voor het eerst zoen in een jantje 76 op een festival in Engeland. Doe hier de eerste LP al van hun. Want Wobbe die draaide dat op een bepaald stadium. Doe ik de winkel binnenkwam en zei, maar dit is jij. Ik zei, ja, verkocht. Maar dit is van hun zonde of 8e LP. En ik vond ze altijd fantastisch. Ze komen uit Canada. De zoon van Kate McGarrigle gaat Rufus. Die timmert ook nog wel onder dik. Maar dit Matapedia, ja, dat vind ik een heel bijzonder. Ik ga ze nog wel eens zien in Grijns. En schitterend. Dank u wel. Heel graag die. Her hair was dyed black and she was bending down, picking something from off the ground. She was 17, and he said, "Oh my God, it's Kate." She said, "No, I'm the daughter of Kate. My name is Martha. Who are you?" Ma never told me about you. He put his big middle-aged hands upon her shoulders